start je een nieuw document op in Adobe Premiere. Het eerste wat je doet is, wanneer je het hebt opgestart, is drukken op New Project. Dan kom je in een venster waar je de naam gaat opgeven. De naam die ik nu even als voorbeeld geef is instructie video. Daarnaast is het belangrijk om de locatie van jouw project meteen op te zoeken. In dit geval is dat de USB. Daar slaat je dan ook meteen alles op. Oké. Als je dat hebt gedaan, ga je links onderin naar de media browser. Je zoekt je bestand op. Selecteer het bestand door erop te klikken. Rechtsklik en druk op import. Je bestand wordt nu in een projectmap geplaatst. De projectmap heeft dezelfde titel als de titel van je film. Klik op de clip en sleep de clip naar de sequence, dat is je tijdlijn, die staat aan de rechterkant. En dan zie je de clip, de film, met twee balken, dus audio en geluid. Maar daarover in een ander filmpje meer.